Ai, ik ben hier met Abdel, Abdel. De vraag van vandaag is simpel, man. Hoe fix jij die dames? ik ga naar zo'n meisje. Ik ga zo zeggen van, ja, zie je deze tas? Ja. Ik kan je ook zitten in LV. Wauw, ik kan je ook zetten in LV. Zo boos. En werkt dat? Altijd, man. Altijd? Wil je dat testen? Hij kom. Bro, je hebt geluk, man. Je kan deze grave t-shirt winnen Uit. van de studio's. Als je die regelt, dan fix je die t-shirt. Let's get it. Kijk naar die meisje. Hé meisje, hoe noemt je? Amélie? Oké. Zie je dit? Ja? Ik kan je ook in LV zitten. Ja? Zal ik eens je snap mogen? Ja, ik heb hem gezien. Come on, man. That's too easy. Oké, dank je. Wauw, je hebt het gewoon geregeld, hè. Ja man, Kleine jongen, maar grote speler. Alsjeblieft, bro. Deze is voor jou. dank je man. Ik hoor je.